KREEFT mensen. Okay, KREEFT mensen, you have a spiritual eater here. This is the month of January 2026. De 2 eerste week is de week van de season van de steenbok. Van de 20 tot het eind van de maand is de season van de waterman. Oké, daar is iemand dat is een spiritual eater. Dat betekent dat je had iemand die doet spiritual work. What the spiritual work is, so it says what ik doe. Oké. Nou, deze person ziet je de illusion van iets dat was aan de hand. Ik ken dat u, KREEFT doet ook wat ik doe en mensen haat je voor wat je doet, oké? Dus, een jonge KREEFT wordt opgepakt om te impersonate an other person. Een jonge KREEFT had some sort of a haat tegen een stiermaak of steenbok person en zit deze vrouw te impress, to personate, to pretend that zij was deze person. Deze KREEFT is getrouwd met een tweeling alleen voor geld, oké, en sociaal acclaim. Dus mensen nou recognize dat een young KREEFT van Afrika, dat zegt dat zij is in Amerika geboren, is in Nederland terechtgekomen onder iemand anders naam dat woont al lang in Nederland. En personate deze person en zit deze person te personate. Mensen nou hebben gezien dat deze young KREEFT van Afrika is niet een steenbok person en recognize dat deze person have copy de documenten en informatie van een tweelingcomputer en gebruik het om in Nederland te komen of Europa te komen om de persoon te personate, oké? Dus, een man is nou echt verdriet, omdat een man nou recognize dat hij had unprotected sex. Een man ging even naar de dokter eind van de maand en recognize dat hij have HIV of AIDS. Dus, mensen nou recognize dat een young KREEFT en zijn vriend en kennis van een ander land have niet de waarheid gesproken en verbruik onder mensen data en informatie, had samengewerkt met de human smuggling operation om in een land terecht te komen, oké? Dan we zien een situatie dat mensen recognize dat een huis is niet voor een leeuw. Mensen hebben inzicht over de leugens en deceptiveness van een maakpersoon. De moeilijkheid dat sommige van jullie hebben, ik zie dat sommige van jullie gaat eindigen in een hotel. Oké, sommige van jullie gaat echt in een hotel beëindigen. Oké. Nou, mensen nou recognize dat een jonge dame is promiscuous. Oké, een jonge dame have bad habits. Een jonge dame was on drug. Oké, and deze jonge dame is echt promiscuous, maakt misbruik van andere mensen. Deze jonge dame kan een maak zijn, een leeuw zijn of een boodschatter person. Dus jullie KREEFT, deze person is played out, oké? Mensen is ook van op de hoogte dat een man, jullie KREEFT is nou achtergekomen dat een man wil terug bij een steenbok person. Deze steenbok person is geboren in december. Maar het zegt niet in deze lifetime. Het gaat niet gebeuren. Omdat deze steenbok person is nou van op de hoogte wie deze person is. En wil niks mee te maken met deze person. Dus we hebben de energy of wolf in een schaapkleder. Het heeft mee te maken met een oude man. Recognize dat hij is in bed terechtgekomen met een jonger waterman person. En deze waterman person gebruikt geen protection. Oké. En deze man is nou achtergekomen dat hij heeft opgenomen HIV of AIDS. Oké. Dus deze man, ja, ik zie dat deze man nou wil some sort of a break. Deze man komt achter dit eind van januari dat hij is nou. I have an infectious disease vanwege dat. I have geen sexual protection verbruik. Dus is iets dat ging door de feestseason, whether it's cares of
de nieuwjaar. Deze man is terechtgekomen bij iemand die is een same-sex relatie. Hij nou recognized dat deze waterman person is niet echt, gebruik geen protection, oké? So, deze man is nou echt, deze man maakt zich zorgen omdat deze man is naar de dokter geweest eind van januari en komt achter dat hij is besmet met een sexually transmitted disease, oké? Dus dat is ik, dames en heren, als je bent los, dat is de dingen dat gebeurt bij jou, oké? We komen achter dat een kreeft is met een tweeling getrouwd voor geld. Het was alleen voor geld. Deze kreeft houdt niet van deze tweeling. Voor sommigen van jullie weet iets over wat gebeurt met de tweeling of een maag en iets met de maag en ze huwelijke, moeilijkheid, problematische situatie. Maar je zit zoiets als je bent faced uit deze situatie. Dus mensen gaan echt zien, there is a crave person. Ja, is zoiets als je zit faced. Mensen nou recognize dat je was alleen met een tweeling ging trouwen. Vanwege dat je wil gewoon financial stability, oké? Dus faster than you think. Now, caution, want jullie crave en Leo create iets te doen. Jullie crave is in some sort of a problem. Crave dat is getrouwd met een ram en een courthouse, een situatie met een Leo. Je bent in problemen. In een maand, mensen komen achter dat de vrouw is zeer promiscuous. Nou, jullie crave gaat dat achterkomen. Het kan je dokter zijn. Dat je dokter is echt promiscuous. Oké, in een maand tijd kom je daar achter. Dus deze persoon dat is promiscuous is iemand vanuit het buitenland. Oké, is een buitenlander meisje dat is echt promiscuous. Maar deze persoon probeert even te gaan reizen. Maar ze gaat de reis cancelen voor deze persoon. Is een promiscuous person. Dus some sort of a reis wordt gecanceld. Mensen nou recognize dat een Stenbock person sprak de waarheid. Mensen hebben heel veel informatie om te zien dat de Stenbock person sprak de waarheid. Mensen nou recognize dat een Leo sprak de waarheid niet over een huis. Een huis is niet voor een Leo. Een ram, jullie crave hebben problemen. Je recognize dat je husband, dat is een man, dat is een ram. Deze ram heeft gelogen. En jullie crave behind de situatie. Een bank financial institution wil heel veel geld terug van jullie crave. Omdat jullie crave heeft some sort of oplichterij partij gedaan. Oké, so a bank financial institution gaat echt voor een vrouw en een waterman om geld terug te geven. Oké. Dus there is a huge transformation. Als je bent een crave, dat doe je hebt een channel, een online service, je doet online dienst. Je wordt echt goed, mensen gaan dat recognize. Dus ja, nou mensen have recognized dat als Stenbock is de eigenaar en de informatie dat jullie crave verbruiken is niet voor jou, maar het is voor een Stenbock. Dus mensen is nou van op de hoek en have evidence dat jullie crave verbruikt de informatie van een Stenbock en zijn family. Dus heel veel geld komt wel terug. Een Scorpion, dat was opgelicht heel veel geld. De Scorpion krijg ik terug. Caution with de situatie omdat een ram had niet de waarheid gesproken. Ram is een leugenaar en had echt niet de waarheid gesproken. Dus dit is wat ik heb gezegd. Crave dat doe iets online. Verwacht een echte uitgebonden succesvolle outcomes to wat je zit om te doen. Wees caution met een Leo en een ram. Een Leo en een ram is niet goed bezig. Mensen is nou achtergekomen wat een waterman, een jong waterman heeft gedaan in het verleden. Dus dit is een jong waterman man. Deze jong waterman man, zijn verleden is niet kosher. Mensen hebben inzicht en recognize wat deze persoon heeft gedaan. Dus wees voorzichtig, een ram spreekt de waarheid niet.
Een stier is nou op zoek naar heel veel geld en wil zijn geld terug. Een tweeling is nou blij dat eindelijk ze is af van een kreven. Heel veel van jullie kreven doet online werken. A huge success. A huge success voor een Stenbock person. Een Stenbock dame. Omdat mensen recognize dat een Stenbock dame sprak de waarheid. Mensen gaan nou recognize dat jullie kreven en een leeuw had gecollaboreerd samen om iets te doen dat was niet door de bocht. Een zeer trouwe moment voor jullie kreef en je relatie. Sommige van jullie, niet iedereen, maar kreef dat collaboreert met een leeuw om some sort of fraud. Some sort of rechtszaak komt tot een einde, oké. En de moeilijkheid dat je creëert voor een scorpion komt uit deze moeilijkheid. Then we see a situatie in een ander place en ander staat. Het is niet over. Oké. Mensen hebben inzicht en recognize dat een Stenbock person sprak de waarheid. Information over een waterman person en zijn verleden, een waterman man en zijn verleden komt uit. De eind is hier voor jullie kreef of voor een vis. Deze person now recognized door zijn promiscuousness en niet relatie even protection. Ze komen in het probleem, oké. Dus dames en heren, pas op voor jezelf. Namaste, tot de volgende keer.